De Wip en Tini Jansen. Hier nog. Hofdames erbij. Maar voor mij mogen we ook nog eens terugkomen voor de OLS. In het heuvellandschap. Ja, gemeente Valkenburg. Hè. En eerst, Jacques Wintjes. Heb je het filmpje gezien op Facebook? Nee. Ze dachten al dat de vogelaaf was. Joep Badju, de schoot de vogelaaf. Feliciteren, iedereen hem kussen bovenop hem. En toen zei de omroeper, er hinkt nog wat. En dan hongt er nog zo'n stukje triplex. Ja. En toen hebben we er nog 2 man bij terug gemist. En toen kwam Jacques Wintjes. En de schoot wie een jonge hond schoot hij de vogelaaf. Of wat er dan aan het stukje gehold nog boven op de polster. Je moet echt gewoon kijken op de Facebook van Sint Mauritius terug. Je weet niet wat ze zus. Echt een thriller. Lubachsberg. Eve Wolf met het beurtje. Leunissen als jonge Bieleman voorop en die 4 anderen erachteraan. Het is ongelooflijk daar. Kijk, hoeveel makken dat ze er mee lopen. Wie groot die vereniging is die daar boven op den bult, op den berg leeft. Karin Koenen, Jan Caselli, Koningspaar. En die hebben ook ieder jaar hebben die 11 vastelovensliedjes. Ja, ja. Het is niet normaal. Zeg. En iedereen krijgt die in de bus, in de brievenbus, de cd. Dat is altijd zo knap dat die elkaar zo bijeenhouden. Misschien is het ook gar niet zo knap. Misschien gaat het allemaal vanzelf, dat weet ik niet. Ja. We zien al 2 keer. Vanzelf gaat op vandaag weer niet. 2 keer hebben we een OLS gehad in Lubachsberg.